Vlissingen kreeg geen keiharde garanties van Den Haag en wil daarom geen vluchtelingen meer opvangen op een cruiseschip. Nou, het ministerie was echt hard aan het werk om aan onze voorwaarden te voldoen. Maar vorige week was het onvoldoende duidelijk. En als je de Raad niks concreets aan kunt bieden, ja, dan is dit het besluit wat er ligt. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Rijmerswaal 4 maanden na verkiezingen hekkensluiter. En BeweegTV houdt ouderen vitaal. Goedenavond. Zelfverzekerd en overtuigd liet Vlissingen weten dat ze mee wilde werken aan de opvang van 1100 vluchtelingen op een cruiseschip in de stad. Maar amper een week later trekt de gemeente het voorstel alweer in. De gemeenteraad was zeer verdeeld over het voornemen en ook binnen de coalitie stonden niet alle neuzen dezelfde kant op. We hebben vorige week donderdagavond de raad geconsulteerd, zoals het heet. Gevraagd wat zij ervan vonden. De raad had toch nog redelijk wat vragen, wat bedenkingen. Die hebben we meegenomen in onze afweging. En we hebben gemeente moeten besluiten dat er onvoldoende draagvlak was binnen de raad. Zijn er omstandigheden die kunnen veranderen waardoor het besluit heroverwogen zou worden en u misschien toch wel ermee akkoord zou gaan? Nee, dat ligt niet in de lijn der verwachting. We hebben de raad geconsulteerd, die had er een mening over. Dit besluit is voor het cruiseschip in deze omstandigheden negatief. Eerder heeft de gemeente ook al wel gezegd van we zouden het ook alleen maar doen onder die en die voorwaarden. Zoals bijvoorbeeld dat er meer huisartsen zouden moeten komen. In hoeverre heeft dat een rol gespeeld? Kijk, de toezeggingen van het ministerie waren duidelijk. Wij gaan daarvoor zorgen. Maar vorige week was het onvoldoende duidelijk. En er moet toch een keer een besluit nemen. En als je de raad niks concreets aan kunt bieden, ja, dan is dit het besluit wat er ligt. En hier aangeschoven is Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, ik kan me voorstellen dat niet iedereen in Den Haag even blij was met dit besluit. Klopt, ja. Staatssecretaris Van den Burg heeft in een reactie aangegeven teleurgesteld te zijn. En dat er nu gekeken moet worden naar grotere opvanglocaties in andere gemeenten. En ook het COA, dat is de organisatie die de asielopvang coördineert, geeft aan teleurgesteld te zijn. Ja, nu was vorige week de vrees bij in de gemeenteraad van een aantal partijen. Als we nee zeggen als gemeente, dan worden we mogelijk verplicht. Is die angst nog terecht? Nou, de kans is zeer klein, want er is een nieuwe wet voor nodig. En die moet eerst nog door de Eerste en Tweede Kamer. En zelfs als die nieuwe wet er is, dan wordt die eerst gebruikt voor gemeenten die helemaal niets doen aan vluchtelingenopvang. Ja, dat geldt niet voor Vlissingen, want in de oude marinekazerne worden vluchtelingen opgevangen. Ja, nu is onlangs natuurlijk ook afgesproken dat iedere veiligheidsregio 225 extra opvangplaatsen zou regelen, waaronder dus ook Zeeland. Hoe staat het daar nu mee? Nou ja, vandaag werd ook bekendgemaakt dat in de oude bibliotheek van Terneuzen 75 asielzoekers opgevangen gaan worden. Want ja, in Zeeland is er niet één grote locatie waar je 225 vluchtelingen in één klap kwijt kunt. Dus ja, dat moet op allerlei kleinere locaties gebeuren. En de bibliotheek van Vlissingen is er één van. En de rest volgt ongetwijfeld. Jannes, dankjewel. Voor het met de dood bedreigen van premier Rutte heeft een 41-jarige man uit Axel een taakstraf van 120 uur en een voorwaardelijke celstraf van 2 maanden gekregen. De politierechter noemt het een ernstige zaak. Een bedreiging van de minister-president is een bedreiging van de democratie, zo stelt hij. Wel houdt hij rekening met de persoonlijke omstandigheden van de veroordeelde. Zo diende de man in Bosnië en heeft hij daar trauma's aan overgehouden. En heeft hij een groot gezin en hebben ze schulden. Een celstraf, daar is niemand bij gebaat. Maar dat hangt hem dus wel boven het hoofd als hij weer over de schreef gaat. De man was zelf niet aanwezig bij de zitting. Hij kan nog wel in hoger beroep. De politie is op zoek naar 2 fietsers die vermoedelijk iets te maken hebben met de moord op Rosentli Rosaria. De 23-jarige man werd september vorig jaar doodgevonden in een brandgang aan de Adriaan van de Vennestraat in Vlissingen. In het tv-programma Opsporing Verzocht zijn beelden uitgezonden van de 2 fietsers die rond het tijdstip van de moord zijn gefilmd. Voor de gouden tip wordt een beloning uitgeloofd van €15.000. 4 maanden na de verkiezingen zijn in alle Zeeuwse gemeenten de nieuwe wethouders aan de slag gegaan. Rijmerswaal was gisteren de hekkensluiter. Daar werden de wethouders geïnstalleerd na veel gekrakeel over de inmiddels beruchte zin over genderneutraliteit en de stopzetting van de subsidie voor Podium Rijmerswaal. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Aan het eind van een lange en bewogen avond werden 4 wethouders geïnstalleerd in Rijmerswaal. Er was veel discussie over het coalitieakkoord dat met 12 stemmen voor en 7 tegen werd aangenomen. De oppositie is sceptisch over de toekomst. Ik heb geen glazen bol, maar het is niet echt een goede start. Dus dan hopen we dat dat in het vervolg beter gaat. U stemde wel tegen het coalitieakkoord. Ja, als je 4 voorstellen hebt tot wijziging en ze worden alle 4 niet aangenomen, je hebt niet voor niks een voorstel tot wijziging. En dan denk je, laat maar doen ook.
Als laatste gemeente in Zeeland heeft Rijmerswaal nu ook een gemeentebestuur. Met wethouders van de SGP en Leefbaar Rijmerswaal, maar zonder de Partij van de Arbeid. Terwijl die partij eerst wel meedeed aan de coalitiebesprekingen. En dat blijft toch een beetje een bittere pil. Het is absoluut een bittere pil, maar deze principe gaat om mensen. Als het ging om een groen beleid, als het ging om wat dan ook, maar het gaat om mensen. Mensen die het moeilijk hebben in de samenleving en daar staan wij voor. Artikel 1 van de grondwet hangt hier prominent aan een binnenmuur in het gemeentehuis van Rijmerswaal. Maar de laatste tijd ging het vooral om een ander zinnetje dat volgens sommige partijen hier misschien wel mee in strijd is. We gaan niet mee in de trend om alle inwoners genderneutraal te benaderen. Het was het breekpunt voor de Partij van de Arbeid. Amendementen gisteren om de zin uit het coalitieakkoord te schrappen of om de zin aan te vullen haalde het niet. Als je die hele alinea leest van diversiteit mag er zijn, maar ook man en vrouw, dat blijft ook gewoon, daar staan we ook achter. Volgens ons staat er niks te veel in en daarom hebben we het ook laten staan. En dan was er nog podium Rijmerswaal. Protesten in de zaal, want de nieuwe coalitie wil de jaarlijkse subsidie van €30.000 voor het theater helemaal stopzetten. Onaanvaardbaar vindt de oppositie en natuurlijk Stichting Podium Rijmerswaal zelf. Maar een voorstel om de stopzetting ongedaan te maken haalde het niet. Nee, klopt. Teleurstellend of? Tuurlijk. We hadden nog gehoopt op een kleine opening, maar helaas. En dan was er ook nog kritiek op de 4e wethouder die er is bijgekomen. Die kost 3 ton. En de oppositie vindt dat helemaal niet nodig in een kleine gemeente als Rijmerswaal. Zo waarlijk helpen mij God almachtig. Maar ondanks alle kritiek hebben oppositiepartijen, zoals het CDA, wel toegezegd de komende jaren constructief mee te willen denken met de plannen van de nieuwe coalitie. Ouderen in een verpleeghuis die niet of nauwelijks bewegen zijn een groot probleem. Maar zorgmedewerkers hebben geen tijd om activiteiten te organiseren. Bij Zorggroep Ter Wil hebben ze de oplossing gevonden in beweegfilms. En met succes. Op deze woongroep voor dementerende ouderen in Kruiningen is dit een extra activiteit in de ochtend vlak na de koffie. De effecten zijn groot. De bewoners vinden het leuk. Leuk. Goed. Oefenen. Is het zwaar? Zijn de oefeningen zwaar? Beetje. Maar wel goed. Als ze allemaal maar meedoen. Dat vind ik wel. U vindt het gezellig als iedereen meedoet? Ja, zeg maar. Daar zijn we voor. We gaan zitten slapen, dat is ook niks. Doe je arm maar in de lucht. Hoppa. Goed zo. Het doorbreekt de dag een beetje. Na de koffie vallen ze in slaap. Nu gaan we film doen. Ze worden actief, ze bewegen. Voorheen was er maar 2 keer per week een gymnastiekuurtje onder leiding van een bewegingsagoog. Nu bewegen de ouderen elke dag. Ik wil wel proberen om een beetje bij te blijven. Hoe belangrijk is het voor mensen in een verpleeghuis als op deze woongroep om wat meer te bewegen? Heel erg belangrijk. Want dan slapen ze 's nachts ook weer beter. Anders gaan ze dagritme omdraaien naar de nacht en dan krijg je allerlei problemen. En nu stimuleer je overdag gewoon wat meer beweging. Ze gaan er ook vaak je beter van de eigen beter voelen. De gymnastiekoefeningen worden afgewisseld met beelden uit de omgeving. En dat heeft een reden. We hebben ervoor gekozen om alles in beweging te zetten. Dus niet alleen het lichaam, maar ook het brein. En wat we dus veel zien is dat wanneer we alleen beginnen met oefeningen gelijk, zien we dat in veel huiskamers het brein nog niet actief genoeg is om mee te doen. Dus ze moeten eerst wakker worden als het ware en dan pas zijn ze klaar om te gaan bewegen. Schattig, hè? Voor elke woongroep zijn de films op maat gemaakt. We hebben mensen die vroeger in de fruitteelt gezeten hebben. Die vinden heel leuk bloesembomen en al zulke dingen. De zee trekt ook. We zijn hier in Zeeland. Ja, dit is echt heel leuk voor de mensen. En je kunt ook zien aan de interactie. Als ze wat voorbij zien komen, ze reageren erop. Ja, het is echt geweldig. Met de handen omhoog. En de handen omhoog. De beweegfilms ontlasten de zorgmedewerkers. Maar de grootste winst is dat de ouderen beter in hun vel zitten. We moeten niet verstijven, hè? Oh.
Qua temperatuur was het strandweer, maar qua zon niet bepaald, want wolken beheersten een groot deel van de dag het weerbeeld. Morgen belooft beter te worden, wel met wat wolkenvelden, maar vooral ook zon bij maximaal 25 graden. En daarmee zijn we aan het einde van Zeeland Nu van vandaag. Nog een mooie avond.